Hoi, ik ben Tom Lassing, beursbox.nl. Leuk dat je kijkt. Ik ga het hebben over Poetin en Trump. De relatie tussen die twee. Want die is ongelooflijk interessant en belangrijk. Zeker nu er vredesbesprekingen gaan komen. Daar lijkt het in ieder geval wel op. Voor de oorlog in Oekraïne. En ja, er is iets veranderd. Trump 1, die periode, toen was Trump eigenlijk het puppy van Poetin. Trump keek gigantisch op tegen wat Poetin allemaal kon in Rusland. Hoe machtig die man wel niet was. Dat was iets waar Trump eigenlijk van droomde. Dat wilde hij ook. Trump 2 is een ander verhaal. Trump is herkozen. Heeft nu in zijn eigen ogen het mandaat van een dictator. En zo gedraagt hij zich in feite ook. Maar dan niet alleen in Amerika, maar over heel de wereld. Nu is het dat hij zichzelf op een gelijk speelveld ziet als dat Poetin staat. Dat maakt wat uit. Maar het is nu eenmaal zo, of je nou voor of tegen Trump bent, Trump is heel makkelijk te manipuleren. Als je Trump een compliment geeft en hem vertelt hoe briljant hij is, dan geeft hij je inzage in alle geheimen van de Amerikanen die ze maar hebben. Want daar heeft hij geen enkel probleem mee, want je hebt hem een compliment gegeven, je bent zijn grote vriend. En dat is eventjes het probleem. De laatste die Trump heeft gesproken, die heeft eigenlijk hetgeen voor het zeggen in die zin, dat is dat Trump mee verder gaat. En dat komt mede in mijn ogen omdat Trump een vorm van dementie heeft. Nou, daar kan je proberen te ontkennen of niet, dat moet je zelf weten, maar ik denk dat dat zo is. En Trump vergeet dus wat hij eerder heeft gedaan. Om een voorbeeld te geven, er is iemand aangesteld voor eigenlijk de coördinatie Oekraïne en Rusland. Vervolgens heeft Trump dit weekend weer iemand aangesteld om dat te doen. Er zijn dus nu 2 mensen verantwoordelijk voor de relatie, voor de gesprekken tussen Rusland en Oekraïne. Hoe krijg je dat nou voor elkaar? Hoe kan dat? Nou, hij is waarschijnlijk gewoon vergeten dat hij al iemand had aangesteld daarvoor. Nou, ook met de gesprekken. We hebben gezien met die importtarieven dat zowel Canada als Mexico oude toezeggingen hebben gedaan. Want Trump kent die toezeggingen toch niet meer. De man vergeet eigenlijk alles. En daar kan je dus gebruik van maken. Zelensky maakt daar gebruik van. Zelensky weet ook die zwakke punten van Trump. Onder andere dat hij hebberig is en dat hij ongelooflijk graag complimentjes krijgt. En Zelensky kan dat. Poetin moest even wennen. Die had het idee van het is nog steeds mijn schoothondje en dat is niet meer zo. Dus Poetin heeft even moeten wennen, maar lijkt nu wat meer de lijn gevonden te hebben die Poetin moet gebruiken om Trump te kunnen lijmen. En ja, je hoort dan eigenlijk Trump nu een beetje wat meer naar de richting van Rusland gaan. Nou, dan moet Zelensky zorgen dat hij weer met Trump komt te praten. Dat zal of deze week of volgende week weer gaan gebeuren. En dan zal je zien dat het verhaal weer anders wordt. Dus het is iedere keer wie praat er het laatste met Trump. Dat is hetgene waar hij mee verder gaat, tot hij het weer vergeten is. En dat maakt het zo moeilijk. Er zit geen lijn in. Ook in het kamp van Trump, in het Witte Huis, zijn 2 kampen. Er is het kamp die zegt, wij moeten Rusland gewoon alles geven, want Rusland is onze grote vriend. En er zit het kamp van, nee, Amerika moet het machtigste land van de wereld blijven. En dus moeten we Rusland eigenlijk Oekraïne niet gunnen. Die 2 kampen zijn nu alle 2 in het kamp van Trump in het Witte Huis. En die strijden eigenlijk ook om de macht. En die weten ook van die zwakte van Trump. Dus dat zie je ook dat daarin ook gespeeld wordt. En ook nu, die tweede, die dus die vrede tussen Rusland en Oekraïne te waarschijnlijk moet halen, die is wat meer op het kamp van Rusland. De eerste was wat meer op het kamp van Oekraïne. En zo zie je dat constant maar gespeeld wordt. En niemand weet dus wat het uiteindelijk gaat worden. En Trump zelf waarschijnlijk ook niet. In het begin zei hij van 1 telefoontje en het is geregeld. Dat blijkt toch niet helemaal zo te zijn. Maar ja, het punt is natuurlijk op welke manier, en dat zal belangrijk zijn, gaat met name Rusland zometeen zeggen van dit wil ik. Als dat Trump niet bevalt, dan is op dat moment, dan valt het kwartje voor Oekraïne. Als Zelensky iets te brutaal is naar Trump toe, dan valt het kwartje voor Rusland. En ja, dat zal dus even het punt zijn. Ik geef eigenlijk, als ik zou moeten zeggen van wie zou ik de meeste kans geven, dan geef ik de meeste kans uiteindelijk aan Zelensky. Dat is de betere acteur. Want hier is gewoon sprake, je moet een acteur zijn om te kunnen spelen
met Trump. Want die laat zich wel manipuleren. En ik denk dat Zelensky de betere acteur is tussen Poetin en Zelensky. Tussen die twee. En daar gaat het uiteindelijk om, vrees ik. En alle anderen, ja, die moeten spelen met Trump. Want wat gaat hij uiteindelijk doen? En ik denk dat Zelensky de meeste kans maakt omdat hij kan zeggen van nou, maar we gaan een deal maken voor die grondstoffen die daar liggen. Die gunnen we Rusland niet, die gunnen we Amerika. En dan kan je later die deal altijd nog wel weer veranderen en afzeggen. Dat doet Trump zelf ook, dus dat is hij gewend. Maar maak nu iets waarbij Trump kan zeggen, kijk eens, dit heb ik geregeld, dit heb ik gedaan. En ja, dan moet je hem zo'n platform geven dat hij dat allemaal kan zeggen. En dat is iets wat Zelensky gaat gebruiken. Als jij Rusland in feite gewoon zijn zin geeft, Poetin zijn zin geeft, dan wint Poetin. En dat is iets wat Trump niet kan hebben. Dus daar zal Zelensky waarschijnlijk het meeste op gaan inzetten. Want Trump wil de grote man worden. Trump wil laten zien dat hij de machtigste is, dat hij heel groot is en dat hij alles kan dicteren. En dat gevoel moet je hem geven. Ja, en dat denk ik dat Zelensky dat beter kan. Maar op dit moment, het ziet er gewoon niet lekker uit. Maar dat komt omdat kamp Moskou nu Trump het laatst heeft gesproken. Dus Zelensky moet snel naar Washington toe om dat eventjes te veranderen. Daar wil ik het nu voor laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk ook op het belletje. Dan krijg je een notificatie als ik een volgende video gemaakt heb. Je moet dat wel doen als je ingelogd bent in je account bij YouTube. Anders werkt dat niet. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.